Goedenavond, dames en heren. Ontzettend leuk dat ik hier mag zijn als, ik geloof, enige Nederlander op dit hele Vlaamse gebeuren. Maar er zitten er nog een paar, ja, maar niet op het podium bedoel ik. Ja, ze zijn brutaal, hè? Ze laten zich gelijk weer horen. Maar leuk dat jullie er zijn. Ik vind het heel erg, nou weer stil, jongens. Ik schaam me meteen ook weer voor mijn medelanders. Nog één keer, jongens, wie komt er in Nederland? Dat zijn er maar twee, gelukkig. Jongen. Nou weer klaar. Ik vind het heel leuk dat ik een liedje van Urbanus voor Urbanus mag zingen. Ik ken Urbanus of Urbain eigenlijk al hoe lang? Meer dan 30 jaar, denk ik. De eerste keer dat ik jou tegenkwam, had je een verhaal, weet ik nog, over een vriend van jou. Die had een Paul of zo, Paul of Camille, dat weet ik niet meer. En die had tenont. En die nont, weet ik nog, die had helemaal niks, niet, geen potjes, niet. Ja, ik probeer een beetje jouw Pajottenlandse tongval een beetje te imiteren. Dat gaat nooit helemaal lukken hoor, voor een Nederland. Maar het gaat waarschijnlijk toch beter dan West-Vlaams, want ik heb al mijn tanden nog. Maar goed, ja, zo, oh. Maar hij doet het wel, deze grap, ja. Goed. Hij is van Urbanus eigenlijk. Maar tenminste, die zei dat zo werkt. Dat lukt jou nooit, want je hebt je tanden nog. Maar en die vriend van jou, ik probeer het echt in jouw tong te leggen. Die vriend van jou, die had een hond. En die hond had dus helemaal niks, geen pootjes. Nul pootjes, gewoon van alle vier niet. Gewoon. En toen heb jij gevraagd aan jouw vriend, Allee, Paul of Camille. Ik weet niet meer steeds meer hoe die vriend... Hoe heette die vriend nou? Guus. Het was Guus. Oké. Okay. Ja, Guus. Allee, Guus. Hoe weet u een hond, heb jij toen gevraagd? Je vraagt niet hoe heet je hond, maar hoe weet u een hond, als ik me goed kan herinneren. Of hoe noemt u een hond, kan ook, dat weet ik niet meer precies. En toen heeft hij, ik hoop dat ik het goed zeg. En toen heeft Guus, die heeft gezegd, ja, die heeft geen naam. Want als je hem roept, dan komt hem toch niet. Ja, nou ja, dat was dan, het was een grap hoor, het was helemaal niet een waar gebeurd verhaal. Wordt toch nog omgelachen. Urbanus is heel erg grappiger dan ik eigenlijk. Maar wat ik zelf vind, dames en heren, wat een onderbelicht onderdeel is van Urbanus, is zijn Casanova-achtige kwaliteiten. Ja, je ziet het eigenlijk meteen al, er komen drie vrouwen voor je opdraven. De hele avond zijn het mannen en voor jou komen er drie vrouwen opdraven. Ik weet niet hoe het hier in Vlaanderen is, maar wij in Nederland vinden Urbanus, wij zijn heel erg gecharmeerd van jouw goddelijke lichaam, je gebeeldhouwde kop. Ja, wij noemen je Urbanus in Nederland wel eens de George Clooney van Vlaanderen eigenlijk. Ja. Inderdaad, ja, dat vind ik wel. Nou, jij bent echt bij ons echt een seks- en lustobject. Ja, er zijn er meer. Er zijn meer vrouwen, hoor je het? Ja, dat is eigenlijk een heel goed bewaard geheim. Hij schrijft ook... Ik word ook heel vaak, ook als hij gaat praten, echt heel slap, meteen slap in de knieën. Hij schrijft ook hele opwindende liedjes. Eigenlijk die worden bij ons in Nederland vaak 's avonds laat op de radio gedraaid om, zeg maar, de mensen, vooral de vrouwen of echtparen, ook vaak in de stemming te brengen. En één zo'n liedje van jou wil ik heel erg graag zingen. We hebben het arrangement ietsje aangepast. Het heeft een iets om de tekst nog beter tot zijn recht te laten komen. Ik probeer het weer een beetje in jouw tongval te doen, omdat wij van jouw tongval allemaal heel erg, zoals ik al zei, slap in de knieën worden. En het heet Poesje Stoei. Ik heb mijn slaapkamer behangen met spiegeltjes papier. Want ik heb maar één verlangen, lief stoeipoesje, kom hier. Ik heb de schemerlamp doen branden, de gordijnen dicht gedaan. En ik heb 7 dozen Kleenex op mijn nachttafeltje staan. Oh, hoor het tromgeroffel en het bazuingeschal. Ik lig helemaal gereed. En mijn fascistje staat al paal. Zit je daar te prutsen in die badkamer zo lang?
Straks plakken mijn erfgenamen tegen het behang. Houd toch op met scheren, je bent al bloot genoeg. Laat dat extra nest maar hangen, of scheer je morgen vroeg. Trek die stomme lady shave nou uit het stopcontact. Vooraleer mijn Eiffeltoren in de scène zakt. En daar gaat hij, dames en heren, met z'n allen. Ja! Ik ben de massageolie aan het schudden, gelijk ne zot. Zo rijdt mijn Lamborghini je garage niet kapot. Ik zal je laten glimmen, gelijk een kikker in zijn bril. Ja, liefde kan esthetisch zijn, als men het maar wil. Maar, kom mij nu bevrijden, want ik lig met mijn kanon. Helemaal gekneld. Tussen het bed en het plafond. Zeg je maar.